Waar ben je, Sjoerd? We zijn bij de schip en bij de geiten. Ja. En dit is de plaats van die huid. Ja, en van de pepper. Hoeveel schip had je al net? Iets meer dan 1200. Zo. Ja. Ja, dit is mijn afdeling, ja. Ik doe hier alles. Nou, we hier in eerst, naar de ene laatste, die was eerst. En die, het is nou ook bijna al gebracht naar de helft. En de helft hebben we gekocht. Dus, ja. En wat was dan hier bij de guiden? Nou, ik jood de meestal wetter en kuil en ja, en voer en ik doe gewoon alles bijna bij die geiten. Ja. Ja. Je bent voor de baas. Ja. Daar ga je niks van te zeggen. Nee. Dit ben de laatste die we gaan krijgen. En dit zijn alle geitjes weer er ook al. Heute had ze er ook net al hellen, we hebben die er al in al hellen. Dat is net zo goed. Oké. En wat is dat dan er al hellen? Nou, dan heb je van dit spul. En dan doe je dat op je hand. En dan ga je erin en dan haal je die lampjes eruit. En dat was zelf ik? Ja. Wat is nou zo leuk als zo'n guide? Nou, als je een guide, ja, krijgt wat de nood op, omdat dan staan we de futten en dan gaat dat lampje staan. Ja, en ik vind het gewoon heel mooi. Die is het allerliefste. Die is heel tam. Die springt net, krijgt zoals die guide wie daarin, die springt net door het stek hingen. Die oude guide die gaat elke dag haast van hier los. En dan? Nou, dan redden we hem wel. Oh. Dat we erin door, het toch niet zin. Dan gaat het er toch weer uit. Ja, hè? Ja. Maar en wat was met al die guiden dan? Nou, zie wij willen nou meer dan 100 guiden, hij staat er ook in. Oh ja? Ja. Ik wil letterlijk hinders voorbrengen. Nou, omdat ik dat heel mooi vind en dan herstelt het publiek en dat klapt allemaal. Later wil ik dat weer aan in de geiten en in de skip en laten boeren weer eigenlijk. Ja, hè? Ja. Ja. Wat vind je er zo leuk aan? Nou, dan zit je net de hele dag met die knopjes op de bank. Dat vies toch niks? Nee. Vind ik altijd zo leuk als ze skip met langer beginnen en die lampjes die huppelen en zagen eraan. Dat vind ik mooi. Daar was toch Ja, niet maar- van? Ja. In de orenstal is dat speciaals. Ja, daar heb ik het speciaalste. Nou, dan moeten we er haast maar even zien. Dat denk ik. Wat hebben we hier? Wat is dit? Nou, zit dit in een guide. En die guide is heel lang. En dan hebben we die schip hier en daar met. En dan zou ik een huid zodat ik kennen. Nou, hebben we het geprobeerd. Ze begonnen direct te zoeken, dus. Klaar. Maar ja, voordat ze naar squallen kiest, kiest dan niet even... Nee. Ik zit op het speciaal onderwijs in Snee. Oké. Op de Zuidwester. Aha. En dan wil ik om na jou wachten
wil ik met bus ophalen. Ja. Ja. Wat luxe. Ja, dat zou iedereen. Waarom ga je daarheen, naar die squallen? Omdat ik net kan wel leren, maar net zo goed. Maar zodra je weer thuis bent, Ja. dan ben je bij de Daar bal. ga ik dan geen eens uit de kleden, dan ga ik dan het eerste kunnen doen. Dan ga ik hier overheen.